Goedenavond allemaal. Welkom in deze prachtige zaal. We waren heel blij dat we hier konden zijn, dus ik wil ook graag Knokke Heest bedanken. Mijn naam is Elke Ramon en wij komen nu een lezing brengen over de toekomst van de landbouw in de polders. Deputé, graag aan u het woord. We zijn hier om over de toekomst van landbouw in de polders te praten. En als er één gebied is waar er eigenlijk zelfs niet zou mogen gediscussieerd worden over de toekomst van landbouw, dan is het wel de polders. Want de polders zijn gemaakt om landbouw mogelijk te maken. Ze zijn gemaakt om dorpen te beschermen tegen wateroverlast en tegen de zee. Maar ze zijn ook gemaakt om aan landbouw te doen. Dus landbouw in de polders en de polders zijn eigenlijk evidenties. In die zin, en dat zal u ook merken in de uiteenzetting, komt dat ook ruim aan bod. Ik heb de uiteenzetting al eens gehoord en ik vind ze heel goed gebracht. Ik ga dus niet blijven voor de volledige uiteenzetting. Ik ken dat al allemaal van buiten natuurlijk. Maar het is heel goed gebracht en het denkt heel goed na over die grote uitdaging in de polders die water uiteindelijk is. We worden geconfronteerd langs de ene kant, en dat is al langer. Wateroverlast is altijd een uitdaging geweest in de polders. En de polders zijn een plat gebied dat op de zee geworven is en dat een heel specifiek beheer vraagt. Met pompen, met geschotten, met sluizen, om op tijd water naar de zee te krijgen, maar ook water vast te houden in de zomer en te zorgen dat de pijlen niet te laag zijn. Dus in die zin is een polder altijd al iets speciaals geweest om aan waterbeheer te doen. Maar in het verleden was er toch wel meer de focus op waterbeheersing. Zorgen dat gebouwen niet onder water komen, dat dorpen niet onder water komen, dat landerijen, als de vruchten op de velden staan, niet onder water komen. Dat is een heel belangrijke invalshoek nog steeds van de polders. Maar alleen is het een beetje veranderd. Het klimaat is anders geworden. En je kunt er heel lang over discussiëren, ook over de oorzaken. En weet ik veel wat, volgens mij is de mens in ieder geval een heel belangrijke oorzaak van de klimaatwijziging. Maar zelfs al zou het nog niet zo zijn, dan nog gaan we moeten nadenken over hoe we omgaan met de sowieso bestaande klimaatwijziging. Maar naast de wateroverlast is er inderdaad die grote periodes van droogte bijgekomen. En hoe we daarmee moeten omgaan in de polders is absoluut ook geen simpel verhaal. Door de specifieke situatie van verzilting heb je inderdaad de dreiging dat polders gaan verzilten. En dat is inderdaad ook een groot probleem. Dus daar moet je ook een manier vinden om daarmee om te gaan. En je wilt ook bijkomende zoetwatervoorraden in de polders tot stand brengen. Daar worden ook mooie voorbeelden van gegeven in de presentatie. We willen meer watervoorraad houden in de polders. Dus dat is toch wel iets waar we samen moeten over nadenken, hoe we daarmee omgaan. Ik heb ooit eens een boutade gezegd op een of andere bijeenkomst, geen een druppel water nog naar de zee. Ik zag de eerste versie van een of andere presentatie over het ruimtelijk plan West-Vlaanderen of beleidsplan. Ik zag staan, geen druppel water naar de zee nog. Ik dacht, oei, dat gaat verkeerd aflopen als we geen een druppel water nog naar de zee gaan laten stromen. Maar toch, we moeten veel dieper nadenken of en wanneer we water naar de zee laten stromen om voldoende watervoorraad te houden in de polders. Daarnaast is het zo dat de ambities, de verschillende belangen, de stakeholders in de polders ook veranderd zijn. De polders zijn ook voor natuurwaarden een boeiend gebied geworden, met biodiversiteit die ook aanwezig is in het gebied. Dus dat maakt een bijkomende ambitie die in de polders aanwezig is en die ook zijn plek moet krijgen. En die discussie over waar wat is ook een niet zo evidente discussie. Een van de eerste samenkomsten die ik ooit gehad heb als gedeputeerde, was een discussie in de Oudlandpolder over inderdaad landbouw en natuur en waar wat. Dat is geen simpel verhaal. Ik weet dat we toen, een van de eerste vergaderingen dat we toen hebben gedaan, was een soort voorloper van wat nu de Oudlandpolder is. En dat begon eigenlijk met te erkennen dat er verschillende belangen zijn in het gebied. En die belangen beschrijven. Landbouw, die hoe je het ook draait of keert de hoofdrol zal blijven spelen in de polders. Natuur, die ook een belang is in de polders. En recreatie, wat ook een belang is in de polders. En je moet eigenlijk samen met elkaar kunnen uitdiscussiëren waar wat zal gebeuren in de toekomst en wat dat betekent voor ook de waterhuishouding in dat gebied. En dat is eigenlijk de oefening die nu een stuk loopt in de Oudlandpolder en die ook op grotere schaal in het landschapspark Zwin tot stand
komt op dit moment. Het samenbrengen van alle ambities, het praten met elkaar. Je kunt naast elkaar praten en proberen dingen naast elkaar te gaan realiseren zonder dat een ander weet wat hij precies aan het doen zit, maar dat komt niet goed. Het is veel beter van in het gebied met elkaar in een dialoog te gaan over de toekomst van dat gebied. En deze insteek focust op landbouw en polders en het is super interessant, vind ik zelf. Er zijn ook andere lezingen, maar dat ligt elke toe. Helaas had ik ze allemaal gekend op voorhand. Ik zou ze allemaal gevolgd hebben natuurlijk, maar het is niet het geval geweest. Ze komen nog, ja, voilà. Dus ik heb geen excuus om niet op de andere aanwezig te zijn. Maar in ieder geval, het is superboeiend en ik ben er meer dan ooit van overtuigd dat er een toekomst is voor landbouw in de polders. Als we samen ook een goed antwoord vinden op het watervraagstuk. Dank u wel. Dank u wel, DPT. Ik denk dat dat belangrijke woorden waren. Ik ga het woord geven aan Jeroen. Ik ga even zijn presentatie klaarzetten. Ik wil allereerst Bert en Elke bedanken. Als je mij gebeld hebt, dan... Ik weet niet of je het je nog herinnert, want dat was nog voor de corona. Dus je kunt al terugdenken hoeveel tijd dat we terug zijn. Dan was ik eigenlijk direct meteen enthousiast om daar een presentatie te komen over geven. Over die klimaatadaptatie. Want hoewel dat ik daar als burger enorm bezorgd over bent, vind ik dat eigenlijk als onderzoeker een ongelooflijk fascinerend thema. Dat stelt ons voor gigantische uitdagingen en dat stelt ons ook voor gigantische vragen hoe dan we onze open ruimte in Vlaanderen vorm gaan geven. En ik was dubbel enthousiast dat het over de kust mag gaan, want mijn allereerste onderzoek, dat was nog aan de UGent, dat was over de kust en ik ben daar eigenlijk ongelooflijk verliefd geworden op deze streek. Ik ben helaas niet van de kust. Maar u hoeft zich geen zorgen te maken, ik ben wel van West-Vlaanderen. Dus dat is denk ik dik oké. Nu, aan de andere kant was ik ook wel na dat telefoontje meteen bezorgd. Ja, een presentatie gaan geven over die toekomst van de klimaat en de landbouw en de polders. Ook geen gemakkelijke opdracht. Ik wist niet dat ik ging geprogrammeerd zijn wanneer dat er op de tv concurrenties van de allerslimste mens. Dus ja, hoe breng je een presentatie die aanspreekt, hè, dat de mensen zich niet afvragen hoe kan ik snel naar achter weglopen om toch misschien nog een stukje mee te polsen. En vooral, hoe breng je een verhaal dat eigenlijk heel complex is. Iemand in het publiek zal dit kaartje al sowieso herkennen, maar bij het ILVO hebben we een nieuwe aanpak of zijn we de laatste tijd heel erg aan het investeren in systeemdenken. Dat betekent dat wanneer je kijkt naar heel complexe vraagstukken, dat je de moeite doet om met verschillende expertises samen te komen en om eigenlijk de verschillende factoren die elkaar beïnvloeden, om de verschillende puzzelstukjes van een vraagstuk die onderdeel zijn van zo'n moeilijk vraag, van een moeilijke uitdaging, om die uiteen te rafelen. Want als je kijkt naar zoiets als klimaatadaptatie en de landbouw, dan ga je zien dat er eigenlijk heel veel puzzelstukjes zijn. Je hebt natuurlijk landbouwer, maar je hebt alles wat te maken heeft met wat die landbouwer beïnvloedt, wat hij doet van productie, het aangepast beheer. Bijzonder moeilijk. Nu, ik zie u al direct kijken, hij gaat toch niet een uur en een half die puzzel stapje voor stapje gaan uitleggen, want dan ben ik echt door. Ik kan u geruststellen, ik ga dat niet doen. Ik heb een verhaal gemaakt dat hopelijk zoveel mogelijk aansluit bij de kust, maar ik ben mij ook wel bewust dat ik hier altijd alleen maar als bezoeker kom. Het is nu al 10 jaar dat ik de kust bezoek en dat ik discussies meemaak over klimaatadaptatie in de polders. Dus ik heb geprobeerd een presentatie te maken die een overzicht geeft van alle mogelijke oplossingen die inderdaad langskomen. En het is dan misschien ook de tijd om te zeggen wat dat voor mij natuurgebaseerde oplossingen zijn. Voor mij zijn natuurgebaseerde oplossingen alle oplossingen die op een slimme manier gebruik maken van ons fysisch systeem. Die op een slimme manier gebruik maken van ons landschap. Dat betekent inspelen op onze bodem, inspelen op de lokale topografie, inspelen op de andere belangrijke structuren die mee vormgeven aan de open ruimte. Nu, 2022 is echt wel een beetje de chroniek van een heel droog jaar. Wat gebeurt er in zo'n droog jaar? Wel, eigenlijk heb je heel de winter lang regen uit en we hebben neerslagoverschot. Dan bouwen we eigenlijk grondwater op, phreatisch grondwater. We krijgen water in ons systeem. Maar dan vanaf april normaal gezien begin je eigenlijk met schoner weer, minder regen en dan kun je neerslagtekort beginnen krijgen. 2022 is een type voorbeeld van waar dat eigenlijk een droog jaar over gaat. Want vaak kijken we altijd alleen maar naar wanneer dat het echt een probleem is geweest. Oei, juli en augustus. Maar daar zit eigenlijk een hele voorgeschiedenis op.
Zo'n typisch droog jaar, dat begint eigenlijk met een lente die schoon weer was. Hey, iedereen was het beu om binnen te zitten met de corona. Maart was een fantastisch maart. Je kon veel buiten, je kon terrasjes doen. Geen probleem. Maar die droogte die bleef wel aanhouden. En dus begon je systematisch dingen in de media te lezen van ja, oppompverbod in verschillende West-Vlaamse beken. Landbouwers mogen geen phreatisch water meer oppompen. Landbouwers mogen geen water meer nemen uit de oppervlaktewateren om te irrigeren, want we moeten absoluut het water in het systeem houden. Maar dat bleef doorzetten en doorzetten. En als je natuurlijk niet kunt irrigeren, dan staan je gewassen te verkrommen en dan krijg je heel veel gewasdelving, wat dat vandaag een heel grote uitdaging was deze zomer. Ik denk dat vele landbouwers van jullie echt heel veel goesting hadden om water op de velden te gaan irrigeren, maar niet kunnen. Of met welk water? Moet ik dan toch naar Aquafin? Moet ik dan toch aanschuiven om daar water te gaan halen, om dan toch een beetje te kunnen sproeien of niet? En dus was het zelfs zo erg dat bijna elke druppel eigenlijk heel hard scheelde in de opbrengst. We zijn vandaag, zijn we die zomer voorbij en nu krijgen we andere signalen. Nu is het vooral hopen op een natte herfst, hopen op een natte winter. Waarom? Omdat we met gigantische neerslagtekorten gezeten hebben. En we moeten natuurlijk die natuurlijke watervoorraad in ons systeem zoveel mogelijk terug aanvullen. Want als we vandaag een beetje een drogere winter zouden krijgen, dan hebben we eigenlijk niet veel droogte nodig in de lente of de zomer, of het is weer al vandaag. Dat is eigenlijk een typisch jaar van hoe dat het werkt. Nu, dus het is hopen dat het nog met bakken uit de lucht valt, maar ik denk dat vandaag nog ver niet onze grondwatervoorraden zijn aangezuiverd. Dat was eventjes inzoomen op 2022. Ik denk een typisch voorbeeld van een droog jaar, maar laat ons nu eventjes kijken naar 2050 en 2100. En eigenlijk zelfs ook naar vandaag. Dat is het eerste deel wat ik in mijn presentatie zou willen doen. Maar ik wil ook nog eens zeggen dat ik dat zal proberen om dat zo kust en polder mogelijk te maken. Ik heb u al gezegd dat mijn eerste gevalstudie als onderzoeker was ooit de kust. En ik ben echt een beetje verliefd geworden op deze streek. Want deze streek is wel voor mij vrij uniek. Het is 1000 jaar mens gemaakt en dat geeft dit prachtige landschap die, als je van dichtbij kijkt, die eigenlijk heel complex in elkaar zit en die bovendien ook nog eens met een hele complexe structuur zit van landbouwers die dan samen het peil gaan beheren, de zogenaamde polders. Ik vind dat ongelooflijk fascinerend en ik vind dan ook vooral ongelooflijk fascinerend hoe dat we die streek klimaatadaptief gaan kunnen maken voor de vele uitdagingen van de toekomst. En eigenlijk, als je vanavond naar huis gaat en al de rest zijn vergeten, dat maakt mij niet uit. Ik hoop alleen dat je één woord onthoudt. Badkuip. Want eigenlijk, als je de polders wilt snappen, en als je wilt snappen wat voor oplossingen dat we doen, en hoe dat we de klimaat, hoe dat we de landbouw in de polders een toekomst kunnen geven, dan moet je denken, badkuip. Eigenlijk is onze hele kuststreek een gigantische badkuip. Hij ziet er een beetje anders uit, maar het komt erop neer dat die landbouw die in de polders zit, die zit tussen twee kleine badrandjes. Het ene kleine badrandje, dat zijn de duinen, dat ligt ongeveer daar dan, en het andere is de zandstreek. En daar tussenin, dat is de polder. En je kunt eigenlijk heel de klimaatproblematiek snappen aan de hand van die analogie. Ik ga proberen die door heel mijn presentatie door te trekken. Want dat is eigenlijk de eerste deel. Ja, zitten we in een te kleine badkuip? Is onze badkuip, begint die pijn te doen? Is die aan het schuren voor die landbouwers in de polders en voor die andere watergebruikers in de polder? Het Waterforum, dat is zo'n jaarlijkse bijeenkomst van één ieder die het water begeert en één ieder die daar onderzoek rond doet, die komen jaarlijks samen in Vlaanderen. Wel, het was pas in 2015 dat die voor het eerst echt het thema als droogte centraal gezet hebben. Ik herinner mij dat nog heel goed, dat werd letterlijk gezegd, dit is het eerste waterforum dat niet gaat over te veel aan water, maar over tekort aan water. Ik kan u zeggen dat vandaag elk jaar elk waterforum over droogte gaat. Ik geloof ook echt oprecht dat als ik hier 5 jaar geleden stond, dat droogte niet zo centraal zou gestaan hebben als vandaag. Misschien zou ook vorig jaar droogte niet zo centraal gestaan hebben als vorig jaar. Na een hele natte zomer denk ik dat iedereen al droogte vergeten was. Maar het zal wel duidelijk zijn, die droogte die gaat niet meer weg. Nu, ik heb gezegd, de polders, dat is een grote badkuip. Ja?
Als je wilt uitleggen wat dat eigenlijk de klimaatuitdagingen zijn voor de polders, dan kun je er eigenlijk drie opnoemen. Soms staat er te veel water in de badkuip en dreigt ze over te lopen. Soms staat er geen water in die badkuip. En soms staat er vuil water, zout water in die badkuip. Allereerst het te veel water in de polder. Wat zegt de klimaatverandering ons? Of wat zien we eigenlijk vandaag al? Eigenlijk zegt de klimaatverandering, of de klimaatwetenschap zegt, we mogen ons verwachten dat wanneer het regent in de toekomst, dat het veel meer hevige neerslag zal zijn. Met andere woorden, de neerslag zal veel meer in pieken neerkomen. Dat zien we eigenlijk ook al vandaag de dag. Sinds de jaren 80 zien we bijvoorbeeld dat het aantal dagen met hevige neerslag, en dat is dan, ik zou moeten opzoeken, maar iets boven de 20 mm per, maar ik zal het moeten opzoeken. Maar de aantal dagen met hevige neerslag, flinkse regenbuien, die neemt eigenlijk sinds de jaren 80 gestaag toe. Dus we zien vandaag eigenlijk al, die klimaatverandering is eigenlijk al ten dele hier. En we zien dat alleen nog maar meer toenemen. Dat betekent dus dat we meer en meer gaan moeten rekening houden met heel hevige regenweer. Natuurlijk, in het klimaat, in de polders, ja, daar zitten we in de badkuip. En die badkuip die heeft ook een afvoerputje. Maar dit is dus de westkust, dit is de ganzenpoot, die eigenlijk de hele IJzerpolders afwatert. Bij jullie zit er ook zo'n afvoerputje. Dat zit onder meer in Blankenbergen, dat zit in Oostende en dat zit hier ook in Zeebrugge. Nu, die klimaat, dus we weten dat als het regent, dat het heviger zal regenen. Dus dat die polders hier meer regen, meer fikse regenbuien zullen krijgen. En aan de andere kant begint dat afvoerputje een klein beetje pijn te doen. Dat komt omwille van de zeespiegelstijging. En hier moet ik een heel belangrijk iets even centraal zetten. We hebben in Vlaanderen nogal de neiging om te kijken naar Nederland. Hè? En hoe doen ze dat in Nederland? Wel, de Nederlandse polders die zijn lager en later. Dat is fundamenteel verschillend. Want we hebben vaak de neiging om gewoon te gaan kijken wat dat in Nederland is. En dat zullen we dan in Vlaanderen wel toepassen. Als de Nederlanders het doen, dan doen we dat gewoon in Vlaanderen ook. De Nederlandse polders die zitten fundamenteel anders in elkaar. Onze polders tussen 1000 en 1200, ja, die mensen die hier eigenlijk de polders hebben gemaakt, die zijn nadien naar Nederland verhuisd en daar verder beginnen polderen. Maar die polders die liggen daar veel lager, dus die kunnen niet gravitair afwateren. Dat betekent dat alle water dat in de polders zit in Nederland, in Noord- en Zuid-Holland, dat moeten die eigenlijk naar boven pompen en zo in de zee gooien. Daarom staat dat vol met van die windmolens. Want die windmolens waren eigenlijk gemaakt om dat water in een zogenaamde boezem te steken. Een boezem, dat is eigenlijk een oppervlaktewater, een kanaal, waarvan dat pijl hoger ligt dan de polders dat ernaast liggen. Dat moet je eens doen als je in Nederland kijkt, als je een kanaal volgt, dan ga je zien dat kanaal eigenlijk altijd hoger ligt dan de polders ernaast. En het is dat kanaal dat dan afwatert in de zee. Dat hebben wij niet. Wij wateren nog altijd gravitair af. En daarom zijn wij dus ook beperkt door een getijvenster. Want als het vloed is, of springvloed, ja, dan kunnen wij niet afwateren, of maar heel beperkt. Want je kunt maar zoveel afwateren als dat je eigenlijk gravitair verschil hebt. Maar met gravitair, zwaartekracht, heb je dus die zwaartekracht nodig om af te wateren. Nu, gelukkig kunnen wij nog altijd gravitair afwateren. Maar als die zeespiegelstijging zich doorzet, dan wordt dat getijvenster eigenlijk kleiner en kleiner en kleiner. Nu, sommige scenario's spreken van 80 centimeter zeespiegelstijging. Andere scenario's spreken van 3 meter zeespiegelstijging en meer. Ik wil daar één iets gewoon over zeggen. Vaak zie ik in Vlaanderen dat als het daarover gaat, dat we de neiging hebben om dit scenario, het lage scenario, realistischer in te schatten dan dat hoge scenario. Dat lijkt alsof we als mens niet gemaakt zijn om te denken dat dat hoge scenario statistisch evenveel kans heeft om mogelijk te zijn dan het lage scenario. Maar eigenlijk, statistisch gezien, dat laten de klimaatwetenschappers altijd duidelijk weten, statistisch gezien zijn beide eigenlijk even realistisch. Het gaat gewoon over het aantal, het gaat gewoon over de mate waarin dat dus inderdaad die zeespiegelstijging zich voordoet. En als je naar onze klimaatwetenschappers luistert, onder meer naar het KMI en dergelijke meer, dan zijn wij wel nog altijd op weg naar het hoge scenario, niet naar het lage scenario.
Dus we gaan daar voor een fundamentele grote uitdaging staan, want dat gravitair water, afwateren, komt meer en meer onder druk te staan. En dat is dus eigenlijk iets wat die polderbesturen al 1000 jaar doen. Zorgen dat er niet te veel water in de polder staat. Want dat moeten zij vermijden. Maar, ik denk, in de afgelopen 10 jaar, en zeker de afgelopen 5 jaar, is daar een heel nieuwe uitdaging, of een andere uitdaging, nog veel centraler komen te staan. Het te weinig water in de badkuip. Soms staat er te weinig water in de polder. Nu, hier een voorbeeldje over dat te weinig water. Droogte is eigenlijk, jullie zullen dat misschien zien, maar dit is een typisch neerslagjaar. Dus als je de klimatologen, waar ik niet in ben, bevraagt, zij gaan altijd eigenlijk kijken naar een klimatologisch jaar. Qua neerslag gaan zij altijd beginnen in april. Dan begint eigenlijk dat neerslagtekort op te bouwen. Neerslagtekort, dat wil eigenlijk zeggen dat we meer water aan het evaporeren zijn dan dat er valt. En zo bouwt zichzelf dat dan op, totdat dan eigenlijk oktober er meer en meer regens komen, de natte herfst en de natte winter. Dus we hebben een licht droge lente, een drogere zomer, omwille van de temperatuur die veel hoger is en minder water die valt, en dan nettere herfst en nattere winter. 1976, ik zie een aantal mensen van wie ik denk dat zij zich 1976 herinneren, dat was zo'n beetje het anus horribilis van droogte. Dat is het meest droge jaar dat we ooit gehad hebben. Daarvan weten we dat we dat pas om de 90 jaar zouden mogen zien terugkomen. Maar als de klimaatverandering zich doorzet, dan zien we dat die droogte van 76, die maar om de 90 jaar zou zich mogen herhalen, die zou zich om de 5 jaar moeten herhalen. Dat zijn de voorspellingen. Maar het zijn niet alleen voorspellingen, dat kan je vandaag ook gewoon al zien. Terug, het laat ons zeggen meteorologische jaar, we beginnen in april tot en met oktober. En we zien dus hoe dat neerslagtekort zich opbouwt. Nogmaals, neerslagtekort, dat komt omdat je meer begint te evaporeren dan dat er regen valt. Hier zie je wat dat bijvoorbeeld statistisch, dit is van werk van mijn collega Sarah Garé, hier zie je wat dat statistisch een om de 2 jaar zou moeten krijgen. Dit is dus, als je 1 op de 2 jaar, zou je op die orde moeten zitten. 1 op de 20 jaar, dan zouden de gele lijn moeten volgen. En 1 om de 50 jaar, dan zouden de rode lijn moeten volgen. Ik nodig u uit, 2017 zit in de gele zone. 2018 zit in de gele zone. 2020 zit in de gele zone. Het is pas 2021, dat die verschrikkelijke zomer van vorig jaar, die zit daar totaal niet in. Maar 2022 zit daar terug in. Nogmaals, het is dus duidelijk niet meer alleen een optie om na te denken over hoe dat we ons gaan aanpassen. Die klimaatverandering is gewoon hier vandaag al. En dat is dus, dit nog een ander beeldje om te tonen dat daar ook lichte regionale verschillen verwacht worden in wat dat we gaan mogen verwachten qua neerslagtekort. Maar eigenlijk zijn de modellen daar duidelijker en duidelijker over. In het begin was dat heel moeilijk om te voorspellen wat dat zou doen, die klimaatverandering met ons Vlaamse klimaat. Maar vandaag is het heel duidelijk. De Mediterraans gebied, dus Middellandse Zee, en onze regio, wij gaan meer en meer droogte kennen. Scandinavië, die zullen eigenlijk die droogte niet kennen. In het begin was dat een beetje 50-50. De modellen waren de ene kant en de andere kant aan het uitgaan. Vandaag is het heel duidelijk. We gaan richting meer en meer die droge zomers gaan. En hier zitten we natuurlijk ook met een beetje een heel Vlaams fenomeen. Het is niet alleen die klimaatverandering die voor droogte zorgt. Ja, die droge zomers die komen meer en meer voor. Maar we zitten natuurlijk in Vlaanderen in een bijzonder dichtbevolkt gebied. En we zitten bijvoorbeeld met 14% verharding. 14% van onze ruimte is verhard en dat is water die meteen wegvloeit naar de zee, bijvoorbeeld. En tot en met vandaag hebben we heel sterk ook ingezet op drainage. We moeten draineren. Maar dat betekent dan ook dat de schattingen zeggen dat we tot 30% van het water dat vandaag valt, dat we eigenlijk afvoeren naar de zee. Dat is natuurlijk niet hulpvol als je dan nadenkt over die droogtes die op ons afkomen. En dat is dus een andere uitdaging voor die polderbesturen. Hoe zorgen we ervoor dat dat peil in die poldersloten, dat die voldoende hoog blijft? Want dat is van levensbelang voor heel veel van die landbouwers die daar zitten.
Dit is nu wel een beeldje uit Nederland, maar bijvoorbeeld ook in onze Vlaamse velden drinken heel veel vee van onze oppervlaktewateren. Dat is dus een nieuwe uitdaging die erbij komt, waar we vandaag bijvoorbeeld heel vaak dan de discussies krijgen rond: mag een polderbestuur water intappen van de IJzer of de kanalen om dat pijl in die polders omhoog te krijgen? Maar waar we dan vandaag discussies krijgen als: de polders mogen dat niet meer doen, want de scheepvaart moet gegarandeerd worden, het pijl staat te laag in de kanalen, dus we mogen geen kraantje meer opendraaien om de polders te bevoorraden. Soms staat er ook te zout water in onze polders. Ook hier zie ik wel een enorm verschil. 10 jaar geleden denk ik dat het woord verzilting dat iets heel ver weg was en dat we daar niet zo heel sterk mee bezig zijn. Vandaag zie ik dat dat bijvoorbeeld ook naar boven kwam in de bevraging hier, dat er verschillende mensen waren die van verzilting wakker liggen. Ik denk dat dat een nieuwe thematiek is die zeer sterk bij de nieuwe generatie landbouwers en ook bij de iets oudere, dat die meer en meer op de agenda komt te staan. En ik ga mezelf even een rustpauze geven door mijn virtuele ik even een toelichting te laten geven over: wat is nu eigenlijk verzilting in de kust? As climate change continues, coastal regions need to adapt to salinization. Salinization is the accumulation of salt in the soil. But why is there salinization in coastal regions? And how does climate change exacerbate the salinization process? The issue is complex. It depends on geological conditions, hydrological conditions, and local water management. But in general, there are 4 major salinization processes. 4 mechanisms that bring salt to the soils in coastal regions. A first process is seepage salinization. In low-lying coastal regions, the phreatic groundwater comprises 2 groundwater bodies. There is a base of saline groundwater, and on top there is a freshwater lens. This freshwater lens currently keeps out the saline groundwater out of the root zone of crops. But today, in many coastal regions, that freshwater lens is under pressure because of overconsumption or because of consecutive droughts, the result of climate change. As this thin water lens becomes thinner and thinner and thinner, the saline groundwater keeps rising to the root zone of the agricultural crops. This process is known as seepage salinization. Another process is flood salinization. Whenever the sea floods land, salt is deposited on the land. It often takes several years for that salt to be drained out of the area. As our sea levels keep on rising, our risk of floods become higher and higher, and inherently, the risk of flood salinization becomes higher and higher. Another process is aerosol salinization. Whenever wind blows over the sea, small droplets of seawater are taken up. And when that wind reaches the land, those droplets of seawater are deposited on the land, especially on the land which is closest to the sea. This process is known as aerosol salinization. A final salinization process is irrigation salinization. Contrary to the other salinization processes, this one is purely man-made and occurs whenever land is irrigated with brackish water or saline water rather than fresh water. Now, why would you irrigate land with brackish water? Simply because sometimes there is no fresh water available. And as climate change progresses, we know that fresh water will be more and more valuable. Our seawater and our coastal undergrounds, they provide unlimited resources of brackish and saline groundwater. So, 4 salinization processes in the coastal area. But how do you then adapt to salinization? And how do you measure salinization? To know more about this, please click on the links below where you will find other videos of the SALFAR project. Dit was eventjes een video om te tonen wat de verziltingsprocessen in de hele Noordzeeregio zijn. Niet elk van die processen is vandaag voor Vlaanderen relevant. Je hebt bijvoorbeeld het woord flood salinization gezien. Dat is eigenlijk de verzilting die optreedt omdat het uw kust af en toe overstroomt. Dat speelt vandaag bij ons natuurlijk niet het geval, want we hebben een kustlinie die ons verdedigt tegen een 1-op-1000-jarige storm. Maar als u nu een vliegtuig zou nemen en gewoon even naar de overkant van het kanaal zou gaan, dan komt u uit in Lincolnshire. Daar is eigenlijk een regio die bijvoorbeeld wel een verzilting heeft, maar die verzilting komt eigenlijk door overstroming vanuit zee en dus niet, zoals bij ons, vanuit een zoute kwel.
Of bijvoorbeeld de aerosol salinization. Dat zijn dus druppeltjes zeewater die neergelegd worden, die de wind neerlegt op de velden. Ook dat is vandaag bij ons niet het geval, want we hebben de duinen waar de meeste van die aerosol druppeltjes neerkomen. Maar dat is bijvoorbeeld een grote uitdaging waar veel van de Deense boeren tegenaan stoten, omdat die op allerlei eilanden zitten waar dat de zee echt net naast hun veld is. Maar dus bij ons gaat het vooral over de zogenaamde zoute kwel. En wat is eigenlijk die zoute kwel? Eigenlijk, 1000 jaar geleden hebben we dit gebied ingepolderd en hebben we eigenlijk een zoetwaterbel gecreëerd op een zoutwaterbel. Als ik hier zou graven en blijf graven, dan zou ik onder een zoetwaterbel zoutwater tegenkomen. Dat is zoutwater die daar al meer dan 1000 jaar zit. En die zoutwaterbel, of die zoetwaterbel die daar bovenop ligt, die is heel sterk afhankelijk van allerlei bodemfactoren en topografie, hoe dik en hoe dun dat die is. Vroeger, 1000 jaar geleden, was dit slik- en schorgebied. Als je wilt inbeelden hoe het hier 1000 jaar geleden was, ga dan wandelen in het Zwin, dan ga je het zien. En daar zie je eigenlijk dat je allerlei slikken en schorren hebt. Dat zijn kleibodems. En daartussenin graaft de zee eigenlijk geulen uit. Dat zijn de zogenaamde kreken. Die kreken die zijn vandaag opgevuld met zand. En die zijn lichtjes hoger. Waar dat vandaag een kreek is, heb je dus zandgrond. Waar dat je geen kreek had, heb je kleigrond. In een kreek gaat je zoetwaterbel groter zijn, omdat je op zand meer water kunt laten infiltreren dan op klei. En dat kun je dus zien. Tijdens een droge zomer is dat een mooi beeldje van hoe dat je eigenlijk ziet dat de zee hier nooit weg is geweest. Dat is een foto van rond de Zwinstreek. Snapt u nu trouwens waarom dat ik zo verliefd ben op deze regio? Ik vind dat echt een fantastisch beeld om te zien dat je eigenlijk zo'n complexiteit, als je vandaag door dat veld zou wandelen, je zou daar niets aan zien. Maar eigenlijk zie je hoe dat heel kleine verschillen in topografie en bodem eigenlijk deze streek gigantisch mee vormgeven. Gewoon maar eventjes om mee te geven. Ik ben van het Kortrijkse, daar zie je dat soort dingen niet. Hè. Nu, valt dat dan mee? Wel, vandaag, hè, als we weten dat er een droge zomer is, dan meet de VMM koortsachtig de elektrische conductiviteit. Hoe meer zout dat er in een slootje zit, hoe meer dat het water geleidend is, daarom dat we de EC-waarde meten. Dus elke zomer meten we mee de EC-waarde en soms zie je dan dat bijvoorbeeld de gouverneur moet zeggen je moet stoppen met irrigeren van deze sloten, want het is te zout. Zien we dat vandaag ook al in die wortelzone, want ik heb daarnet gezegd we hebben een zoute kwel, zien we dat in die wortelzone? Nee, dat zien we eigenlijk voorlopig maar in heel beperkte plaatsen. Dat blijkt alvast uit het onderzoek dat we hier samen met de VLM hebben gedaan in het kader van SALFAR. Daar hebben we een aantal metingen gedaan en dan kijken we bijvoorbeeld naar die zone waar dat inderdaad de wortelzone is van de plant. Dan zien we dat maar op bepaalde plaatsen terugkomen en dat is, niet verrassend genoeg, ook de zone waar dat we bijvoorbeeld vandaag extensieve graslanden hebben. Dat zijn heel veel van de natuurgebieden in de Oudlandpolder. Maar daar verwachten we dus wel dat die zoute kwel meer en meer in die wortelzone komt van onze Vlaamse polders. Dus dit is die derde uitdaging om eventjes terug te gaan, te weinig water, te veel water of te zout water in onze badkuip. In het kader van het SALFAR-project hebben we onder meer samen met de Hogeschool Zeeland en de Vlaamse Landmaatschappij hebben wij ook landbouwers in de Oudlandpolder bevraagd. Mogelijk zitten er een paar in het publiek. En we hebben hen ook gevraagd, ja, hoe ervaart u vandaag die klimaatverandering aan de lijve? Want dat wil ik wel eventjes zeggen, ja, eigenlijk zijn boeren wel een beetje klimaatpioniers. Als er één iemand weet hoe dat ons weer aan het veranderen is, dan zijn het wel landbouwers. Want zij zeggen dagelijks zijn zij bezig met dat weer op te volgen. Ze zaaien vroeger in of ze laten het nog meer rijpen. Dat is eigenlijk echt wel... Zij zijn eigenlijk misschien wel zij die het meest het klimaat vandaag ervaren. Vragen we aan hen, komt het voor, komt het niet voor, en komt het voor en heeft u er last van, op uw eigen bedrijf of in de regio, in dit kader was dat de regio Oudlandpolder, dan zien we vandaag eigenlijk dat toch nog altijd het meest van de resultaten gaat over wateroverlast. Ik ga wel eventjes mee tonen, het was 2021. Misschien was die natte zomer ook wel weer een beetje iets dat impact heeft gehad op de resultaten van de enquête. Dat maakt het voor mij als onderzoeker natuurlijk moeilijk. Ik moet rond klimaatadaptatie werken en het weer speelt mij altijd parten. Ik heb bijvoorbeeld ooit een workshop gedaan over droogte in de Kempen. Het heeft 10 dagen gegoten.
Maar goed, dat is eventjes gewoon een uitdaging voor mij. Daar hoeft u zich eigenlijk niets van aan te trekken. Zien we dus wat vandaag, wat zien we? Dat ongeveer een vierde echt wel bezig is met die wateroverlast in de polder en op het bedrijf. Verzilting is bijvoorbeeld een heel stuk minder iets waar dat men denkt dat men vandaag last van heeft. Maar waar dat wel vaak al een heel groot deel mensen van zegt, het komt wel al voor. Toon ik eventjes de verwachting, dan ziet je eigenlijk dat alle categorieën heel sterk opschuiven. Ik ben bijvoorbeeld bijzonder verrast dat die verzilting echt door ongeveer een derde van de landbouwers gezien wordt als een uitdaging voor de regio. Natuurlijk komt daar tekort ook heel sterk in voor en wateroverlast ook. Nu, ik heb nu een heel lange aanloop gedaan om eigenlijk de uitdagingen van die polders uit te leggen. Ik heb eigenlijk uitgelegd, die badkuip die begint een beetje te wringen. Die mens die daarin zit, dat is dan de landbouwer, dat begint niet zo comfortabel aan te voelen. Kunnen we dan gewoon niet een andere badkuip bedenken? Kunnen we niet ervoor zorgen dat we terug comfortabel in onze badkuip kunnen liggen? Ik heb gezegd, in tijden van droogte, kunnen de polders eigenlijk water aftappen van de kanalen en van de ijzer om in de badkuip in te laten. Dat zijn de zogenaamde inlaat, maar daar zitten we dus met het probleem dat dat in heel droge periodes niet kan, omdat het water anders te veel naar beneden gaat in de polders, in de kanalen en de ijzer. Eigenlijk is die ijzer en het kanaal, dat is onze badkraan, want die verbindt ons met enerzijds het ijzerbekken, maar dat hoeven jullie niet aan te trekken, want dat is voor de andere boeren in de andere kant van de kust. Hier zijn jullie verbonden met de Lei en de Scheldevallei, onder meer met het kanaal dat vanuit Gent komt en zowel naar Oostende als naar Zeebrugge. Dus je zou kunnen zeggen, we kunnen de polders klimaatadaptiever maken door, als ze daar eindelijk een keer in de Lei en de Scheldevallei hun water langer bijhouden. Eigenlijk zouden zij moeten werken aan wat we dan noemen de sponswerking. De boeren en de rest van de samenleving in Anzegem en Kuurne, en wat is daar allemaal? Ik ben van Kuurne, vandaar dat dat in mij opkomt. Ja, zij zouden eigenlijk water langer moeten bijhouden, want als we het dan nodig hebben in de zomer, dan kunnen we het wij hier binnen laten komen via de ijzer en de kanaal. Dat betekent dus werken rond ontharding en water meer laten infiltreren, water meer ruimte geven, slimmer laten draineren, niet altijd alles direct wegdraineren, maar langer ophouden, of duurzamer bodembeheer. Dat is wat we vandaag ook heel actief in de rest van Vlaanderen aan het werken zijn. Onder meer in onderzoek. Vandaag zijn we onder meer betrokken in een onderzoek, dat noemt de Turquoise, die kijkt naar wat we noemen de zogenaamde proactieve aanpak van droogte. Waarbij dat we dus gaan inzetten op groenblauwe maatregelen om water langer in het systeem te houden. Met andere woorden, om water langer te laten infiltreren en zo die sponswerking van Vlaanderen te vergroten. Dat kan gaan over het creëren van natte valleien, dat kan gaan over de zogenaamde stuwtjes. Bijna heel Vlaanderen is ondertussen heel hard aan het zoeken van moeten we meer stuwtjes plaatsen om water langer op te houden in onze bovenstroomse gebieden? Of moeten we bijvoorbeeld werken met een soort lokale wadi's waar we water laten infiltreren of infiltratiepoelen gekoppeld aan een waterloop? Dat is onderzoek dat loopt, maar daar wordt ook heel actief op ingezet. In het kader van Waterlandschap, dat is een project van heel veel Vlaamse departementen en heel veel lokale coalities, zijn er bijvoorbeeld heel wat projecten die lopen in de rest van Vlaanderen over kunnen we werken aan water langer bijhouden en werken aan waterkwaliteit en aan landbouw, kunnen we dat zorgen dat dat iets is dat nuttig is voor de landbouw die daar zit en aan schap, aan een landschappelijke benadering daarvan. Daar wordt heel veel sterk in geïnvesteerd. Dat zal u misschien allemaal heel graag horen, want eigenlijk leg ik nu de oplossing voor de klimaatadaptatie in de polders bij de rest van Vlaanderen. Dat is misschien wel heel gemakkelijk. Ook in de polders kunnen heel wat dingen gerealiseerd worden. Eigenlijk is dat sponspotentieel in Vlaanderen, hoeveel water dat je in je bodem kunt vasthouden, dat is niet overal hetzelfde. Dat hangt terug heel sterk af van je bodem en van je topografie. U zal hier zien, bijvoorbeeld, dat de Kempen, dat is die zanderige grond, die zijn eigenlijk onze grootste waterspons voor Vlaanderen. Dus daar zouden we absoluut volledig moeten inzetten op water zo lang mogelijk vasthouden. Maar ook bijvoorbeeld in de rest van Vlaanderen, hier heb ik het bijvoorbeeld over de streek tussen de Leie en de Schelde, je gaat zien, sommige streken, dat zijn de zogenaamde zandleemgronden bovenop een aquitaar, daar konden we eigenlijk bijvoorbeeld water veel langer vasthouden dan bijvoorbeeld in de vallei. Dat betekent dus bijvoorbeeld dat het zeer logisch is dat je hier water zo lang mogelijk vasthoudt. Maar als je kijkt naar de sponspotentieel in de kust, dan kunnen we daar ook nog heel wat winsten maken.
Het sponspotentieel aan de kust zit eigenlijk op twee regio's. Enerzijds de duinen, dat is natuurlijk de duinen, en de zogenaamde kreekreu. Ik ga dat uitleggen waar ik daarmee bedoel. Enerzijds is er een enorm potentieel om de duinen als een gigantisch goedwaterreservoir te zien. Wat wij kennen zijn de duinen, dat zijn die grote zandbergen, maar daaronder zit eigenlijk een gigantische bel zoetwater. Waarom? Dat is ene grote zandgrond en dus alle water dat daarop valt, dat laat zich heel makkelijk infiltreren. We zouden eigenlijk absoluut die zoetwaterbel die onder onze duinen zit, maximaal moeten uitbouwen. Dat betekent dat we eigenlijk alle water die daar valt, maximaal zouden moeten laten infiltreren. Dat is natuurlijk ook een grote uitdaging, want aan de kust zijn onze duinen zowat het meest verstedelijkte gebied van heel de kust. We hebben het voorbeeld gezien, waarbij dat bijvoorbeeld Blankenbergen onder meer nadenkt, oké, reduceren we de Koninklijke Baan, betekent ook dat er meer plaats is voor water om daar te infiltreren. Maar andere ideeën zijn bijvoorbeeld ook actief water gaan inbrengen in die duinen. Dat gebeurt vandaag de dag bijvoorbeeld al in Kokzijde, waarbij dat de lokale drinkwatermaatschappij of afvalwatermaatschappij na het zuiveren van water dat gebruikt is geweest in de kustappartementen en de bewoning, infiltreren zij dat eigenlijk in die duingordel. En daar kunnen ze dat eigenlijk laten, die zoetwaterbel, vergroten. De duinen, dat is eigenlijk extra belangrijk. Waarom? Omdat die duinen ons ook scheiden van de rest van de kust. Want als de zeespiegel stijgt, dan krijg je eigenlijk een effect dat die zee eigenlijk onder die duinen mee een druk wilt geven op die zees, die zouten lagen aan de kust. Op heel veel plaatsen zijn de zee en de polders hydrologisch gezien en hydrografisch gezien volledig gescheiden. Waarom? Omdat je met een grote zoetwaterbel zit die eigenlijk tot op de aquitaar, dat is de niet waterdoorlatende laag, zit. En die zorgt er eigenlijk voor dat de zeespiegel mag stijgen. Dat zal geen druk zetten op onze polders. Maar de duinen in onze kust zijn niet overal 3 kilometer, zoals in Kokzijde. Denkt u maar bijvoorbeeld na aan de duinenreepjes die bijvoorbeeld liggen tussen Blankenbergen en Zeebrugge. Dat zijn supermini duinen. Daar zit dus maar een heel klein zoetwaterbelletje. Daar kan eigenlijk de zee onder die zoetwaterbel duiken en die zet daar eigenlijk mee een druk op de verzouting, de verzilting van de polders die net naast die duinen liggen. Oké, dat is een idee dat we vandaag al toepassen. Andere mensen zeggen, datzelfde idee, dat zouden we eigenlijk, datzelfde principe, dat zouden we kunnen toepassen in de polder. Ik heb daarnet gezegd, vroeger was dit één slik- en schorgebied, dan heeft de zee zich daar een weg in gegraven met kreekheulen. Die kreekheulen, dat zijn vandaag onze zanderige gronden. We zouden vandaag eigenlijk die zanderige gronden ook als een grote zoetwaterbel kunnen zien en we zouden daar actief op kunnen investeren. Dat is bijvoorbeeld een tactiek die jullie Nederlandse collega's, onder meer in Zeeuws-Vlaanderen, aan het bewandelen zijn. Kunnen we meer water in die zoetwaterbel krijgen, in die grond krijgen, en kan dus eigenlijk op die manier de sponswerking in onze polders vergroten. Waarbij dat we dat dus meer potentie heeft op uw zanderige kreekruggen dan in uw kleirige bodems daarnaast. Dat betekent dus dat je bijvoorbeeld zou kunnen nadenken over injecteren we zoet water zoveel mogelijk in die kreekrug. En dat geeft dan dit beeldje in de zomer en de winter. In de winter proberen we dan die zoetwaterbel zo groot mogelijk te maken. En wanneer dat we die in de zomer nodig hebben, dan kunnen we die zoetwaterbel eigenlijk ook gebruiken om te gaan irrigeren. Dat is onder meer een onderzoek dat liep bij Inagro. Als je daar meer wilt over weten, Dominique Huyts is de juiste persoon. Ik geef even mee dat dit eigenlijk niet zo hard fictie is. Als je bijvoorbeeld nadenkt over de Westlandregio in Nederland, dat zijn de grote serres die rond Rotterdam staan, daar wordt al heel actief water onder de grond geïnjecteerd om als een grote zoetwaterbel te gaan gebruiken en dan in de zomer hergebruikt te worden in de glastuinbouw in de zomer. Dus dat zou technieken zijn die we kunnen gaan toepassen. Nu, u zal dan zien inderdaad dat deze regio, dat die kreekruginfiltratie, dat die heel veel kans heeft op de zogenaamde kreekrug. Oké. Dus we kunnen sleutelen aan de badkuip, want de rest van Vlaanderen doet zijn werk. En dan doen de duinen hun werk. En dan doet de rest van de kreekrug zijn werk. En de rest, die mag op zijn gat zitten. Nee, ook niet. Ook in die rest van die regio kun je heel wat technieken toepassen om inderdaad aan te passen aan die klimaatverandering. Dan spreek ik dus over die kleierige bodems die vaak een stukje lager gelegen zijn dan die kreekruggen. Ja, en dan ziet u hier de potentiekaart voor de zogenaamde pijlgestuurde drainage.
Ik heb daarnet al gezegd dat ik, als ik de discussies volg rond klimaatadaptatie en open ruimte, dan schieten de stuwtjes als paddenstoelen in de lucht. Bijna iedereen in Vlaanderen is geïnteresseerd. Kunnen we stuwtjes zetten? Wel, zo zie ik ook een enorme toeloop en een enorme interesse ontstaan voor het idee van pijlgestuurde drainage. Maar misschien moeten we hier eventjes een videootje laten spelen die uitlegt wat dat pijlgestuurde drainage is. Bij pijlgestuurde drainage ligt op zo'n 80 à 90 centimeter diepte onder de grond een buis met gaatjes, een drainagebuis, met daar rond een omhulling om zand tegen te houden. Die drainagebuizen monden op hun beurt dan allemaal uit in één verzamelbuis, de moerbuis. Drainage op zich bestaat al eeuwen. Het grote nadeel bij gewone drainagesystemen is dat daarbij het water meteen wegloopt. Eenmaal het water weg is, heeft de landbouwer er niks meer aan. Via de moerbuis van de pijlgestuurde drainage daarentegen mondt het water uit in een regelput. Daar kan de landbouwer gemakkelijk, met behulp van een overloopsysteem, het waterpeil regelen. Enkele dagen voor de veldwerkzaamheden kan hij het waterpeil even verlagen, om daarna opnieuw zoveel mogelijk water vast te houden in zijn perceel. Net dat laatste is het innovatieve van dit hele systeem van pijlgestuurde drainage. Zo doet de landbouwer aan optimale waterconservering op zijn perceel. Dat is dus het idee van pijlgestuurde drainage. Ik heb daarnet gezegd, de schattingen zeggen dat we 10-30% van ons water dat valt, dat we wegdraineren naar de zee. Natuurlijk is er een reden waarom dat we dat draineren. Landbouwers zien dat niet zomaar. Dat is omwille van om een land te kunnen bewerken. Het idee van pijlgestuurde drainage is dat we daar op een iets slimmere manier mee omgaan. Daar noemt dat ook vaak slimmer draineren. Waarbij dat landbouwers zouden kunnen kiezen van ik wil over hier en een week mijn land gaan bewerken. Het is nu pas dat ik wil draineren. En tot dan laat ik eigenlijk het pijl zo hoog mogelijk. Het is dus een heel, laten we zeggen, op het niveau van een bedrijf dat een landbouwer dan zou kunnen kiezen om dat water zo lang mogelijk op te houden. Er zijn heel veel onderzoeksvragen die daar aan het onderzocht worden, onder meer op het ILVO, waarbij dat we kijken van, ja, als alle boeren dat doen, wat betekent dat dan voor de optelsom? Want soms is 1 plus 1 3 en niet 2. Dat is een van de onderzoeksvragen die we ons daar stellen. Of ook, ja, hoe kunnen we dan eigenlijk sub-irrigeren? Kunnen we niet alleen dan die pijlgestuurde drainage gaan gebruiken om te draineren, maar kunnen we op die manier ook gaan irrigeren? Maar ook hier kijken we heel specifiek naar de polder, wat dat zou kunnen betekenen. Want ik heb al gezegd dat we eigenlijk in de polder zitten op die zoetwaterbel, met daaronder die zoutwaterbel. Wat zou dat eigenlijk betekenen voor pijlgestuurde drainage? Dat zijn we vandaag ook aan het onderzoeken. En we, dat ben eigenlijk niet ik, maar dat zijn mijn collega's Ali, Guillaume en Sarah van de afdeling Plant. Die zijn bijvoorbeeld aan het kijken in de polders, in Middelkerken, wat zou het kunnen betekenen voor een landbouwer om pijlgestruineerd te gaan werken. Dit is dus het idee hoe het zit vandaag in de kust. Je hebt zoetwater op zoutwater. En we willen natuurlijk absoluut vermijden dat in een zomer dat zoutwater tot in de wortelzone komt van onze planten. Want dan krijgen we gewasdelving. Zouden we in de winter dat pijl hoger kunnen houden? En als we dat doen, is dat dan een manier om die zoutwaterkwel in de zomer te kunnen tegengaan? We zijn dat dus vandaag ook aan het testen bij een boer in Middelkerken met twee proefvelden. Ik denk dat we daar ongeveer een jaar aan begonnen zijn. Gelukkig denk ik dat we niet 2021 hebben gedaan, want dat was een heel natte zomer. Maar ik weet eigenlijk niet of dat klopt, dus ik zou beter daar mijn gegevens nog eens checken. Wat zeggen onze eerste resultaten? Onze eerste resultaten tonen wel al aan dat dat een manier inderdaad zou zijn om dat zoute water uit die diepere grondlagen, om die uit de wortelzone te houden in droge jaren. En dat dat bovendien dus een positieve invloed zou kunnen hebben op dat zoet- en zoutvlak. Maar veel hangt natuurlijk af van verschillende factoren, van de teelt, maar ook van wanneer dat de landbouwer effectief dan beslist om te draineren en hoe frequent en hoe, laten we zeggen, nauwgezet hij dan inderdaad die pijl omhoog stuurt en naar beneden stuurt. En veel hangt natuurlijk ook af van het pijl in de nabijgelopen waterloop. Want dat is natuurlijk wel iets wat onze polders het meest van al kenmerkt. Er is een pijlbeheer. Alles hier hangt af van pijlen. En dus krijgen we ook nog de discussie rond, oké, we zouden die polders ook kunnen herinrichten, we kunnen die badkuip gaan vergroten, door bijvoorbeeld onder meer na te denken van, moeten we dan niet de waterlopen verbreden? Of moeten we geen bufferbekkens gaan inrichten? Of moeten we overstromingsgebieden creëren?
dat zijn vandaag ook discussies die onder meer dan lopen in het kader van de Outlandpolder. Kunnen we niet op die manier zowel meer water bufferen als er te veel water uit de regen valt, uit de hemel valt, en kunnen we op die manier ook meer water hebben in ons systeem voor wanneer dat er droge jaren zijn? Dat is dus eigenlijk de buffering die dan zit in het oppervlaktewater. Want tot nu toe heb ik bijna alleen maar gesproken over het water in het zogenaamde grondwater of het phreatische grondwater. Hier spreek je dan over bufferen in dat oppervlaktewater. Maar dat zijn allemaal aanpassingen aan die waterlopen. Maar je kan natuurlijk ook gewoon dat peil in die waterlopen herzien. Moeten we daarover gaan nadenken? Dat is eigenlijk ook ongeveer een discussie die dan loopt. Want vandaag de dag moet je eigenlijk een stukje het peilbeheer in de polders snappen. Eigenlijk gaan we net in tegen wat het natuurlijke systeem zou zijn. Ik heb uitgelegd dat de meeste regen die valt in de herfst en de winter. Dan zou je eigenlijk hoge peilen verwachten. Maar daar zijn we vandaag de dag met onze polders proberen dat peil eigenlijk te verlagen. Waarom? Omwille van de bewerkbaarheid van die bodem, zodanig dat de landbouwer met zijn machines op de bodem kan, op de grond kan. Maar ook om ons te gaan wapenen tegen de zogenaamde veiligheid. Want we mogen niet vergeten dat als we een te hoog peil hanteren in de winter en plots begint het keihard te regenen en we hebben op dat moment springtij, dan kunnen we niet gravitair afwateren. Vandaar ook dat bijvoorbeeld sommige polderbesturen zeggen wij zouden meer pompcapaciteit moeten hebben. Want als we meer pompcapaciteit hebben, dan kunnen we ons peil herzien, want dan zouden we een hoger peil kunnen doen, want dan kunnen we alsnog afwateren, ook al staat er hoogtij. Dat zijn bijvoorbeeld de discussies die leven. Anderzijds heb je dan de zomer. In de zomer heb je eigenlijk een laag peil. Het zou een laag peil het natuurlijke zijn, maar daar proberen we dan dus effectief water in te brengen omwille van de landbouwproductie. Dat is natuurlijk heel hard gericht, om zo te zeggen, op de landbouwproductie. Maar dat is niet het enige gebruik dat in onze polders zit. En dan krijg je bijvoorbeeld de discussies over, die vandaag dan ook lopen, over, ja, moeten we dan gaan nadenken over pijlvochtfunctie of vochtfunctiepijl? Maar natuurlijk, in ons huidige versnipperde structuur, ja, zegt dat wel een aantal uitdagingen. Zouden we moeten gaan naar een herziening van ons pijlbeheer op een meer lokaler niveau? Als we vandaag één pijl hebben voor de Outlandpolder, zou je eigenlijk in principe verschillende pijlen kunnen gaan hanteren. Als je minimaal een paar stuwen zet, dan zou je eigenlijk hydrologisch gezien aparte gehelen kunnen hebben. En als je in een logisch apart geheel natuur hebt, ja, dan zou je eigenlijk een veel hoger peil kunnen hebben in de winter en lager peil in de zomer, waarmee dat je dus ook water spaart om dan bijvoorbeeld in een landbouwgebied een hoger peil te hanteren. Dat is vandaag de discussie die loopt, maar dat is natuurlijk een discussie die loopt op meerdere jaren. Want dat betekent dat we bijvoorbeeld gaan nadenken van waar willen we dan een grote cluster natuur en waar willen we een grote cluster landbouw? Dat zijn dus inderdaad de discussies die dan overlopen. Moeten we die landbouwgebieden en natuurgebieden beter gaan clusteren en aaneengesloten maken, omdat we dan een ander peil zouden kunnen hanteren voor dat gebied? En tenslotte, ja, ik ben bijna aan het einde van het aanpassen van de badkuip, kunnen we ook gaan inzetten op het hergebruik van water. Want laat ons wel één iets zeggen. Ik heb daarnet gezegd dat we in Vlaanderen een unieke positie hebben. We zijn ongeveer het meest dichtbevolkte land van Europa. Dat kan eigenlijk ook misschien wel een sterkte zijn. Specifiek aan de kust. Er zijn 250.000 mensen die wonen op die duingordel. En daar komen er nog eens 250 overnachtingen bij in de zomer. Dat zijn heel wat douches die genomen worden na een dagje aan het strand. En dat zijn heel wat vaatwasmachines die lopen. Maar vandaag zuiveren we dat water, maar eigenlijk zijn we dat vandaag te snel in het water, in de zee aan het gooien. Zouden we er kunnen over nadenken om eigenlijk die hele stedelijke bevolking die daar zit en dat water die zij gebruiken en dat we zuiveren, zouden we er moeten over nadenken om dat water terug te gaan inbrengen in onze polders? Ik geef u eventjes een discussie mee. Vandaag loopt in Barcelona, naast Barcelona ligt een groot poldergebied, dat is ook toevallig een landbouwpark, dat noemt Parc Agrari del Baix, is er bijvoorbeeld discussie over, kunnen we de verzilting tegengaan in de delta van Llobregat, dat zo noemt die lokale rivier, door het water van Barcelona te zuiveren en in de polders in te brengen, in plaats van het gewoon in de Middellandse Zee te gooien. Dat soort discussies, dat is nog volgens mij heel vers, en dat stelt natuurlijk ook heel veel vragen naar onder meer waterkwaliteit en dergelijke meer. Maar ook die discussies beginnen wel
te lopen in Vlaanderen. Dat om te zeggen, zo kunnen we sleutelen aan die badkuip. Maar, we hadden al gezien, er waren eigenlijk 3 prentjes. Moeten we ook nadenken of dat we met te veel in bad zitten? Of moeten we gaan nadenken hoe dat we eigenlijk ons waterverbruik kunnen verminderen? Ik ga meteen meegeven, ik ben zelf geen achtergrond in plantaardige productie, maar ik ga hier toch proberen het verhaal van mijn collega's te brengen van hoe dat we inderdaad als landbouw al een stukje zuiniger kunnen omgaan met water. En dan moet ik het natuurlijk ook eventjes hebben over ja, wie verbruikt, hoeveel water verbruikt de landbouw nu. Ja, ik weet niet of dat u het gezien heeft, maar deze zomer krijg je dan een soort discussies als ik neem ongegeneerd een douche, want ik eet geen biefstuk. Er zijn eigenlijk heel wat cijfers die rondgaan als het gaat over waterverbruik. Ik wil alleen eventjes zeggen dat natuurlijk landbouw niet de enige sector is die heel wat water verbruikt. En dat denk ik dat we wel moeten erkennen. Maar dat landbouw wel bijzonder een grote grondwaterverbruiker is. Dus dit natuurlijk heel sterk dat grondwaterverbruik. Ik geef ook eventjes mee dat dit de cijfers zijn voor Vlaanderen. In West-Vlaanderen zullen die waarschijnlijk nog ietsje anders liggen. Maar ik denk dat het heel duidelijk is dat één en in iedere sector bewuster gaan moeten omgaan. Met inbegrip van de landbouw. Wat betekent dat dan? Wel, mijn collega's die zijn dan bezig onder meer met droogtetolerante gewassen. Oké, moeten we dan niet teelten zetten die gewoon niet geïrrigeerd moeten worden, die veel beter kunnen omgaan met die droogte? Dan krijg je onder meer discussies over wat ik dan noem de sexy exotische gewassen. Discussies over kikkererwten en linzen en quinoa. Gewassen die eigenlijk bijvoorbeeld uit Zuid-Amerika komen, waar dat ze veel meer in een droger klimaat zitten. En moeten we dat niet gaan toepassen in Vlaanderen? En zou dat bijvoorbeeld ook een manier zijn om de eiwittransitie in Vlaanderen in gang te zetten? Dat zijn enerzijds de discussies, maar anderzijds zijn dan ook de discussies. En wat met de klassieke gewassen? Moeten we niet de gewassen die we vandaag telen al gaan veredelen om meer met droogte om te gaan? En dan krijgen we bijvoorbeeld de discussies over, hoe gaan we om met gras? Ja, kunnen we gras veredelen dat het droogtetoleranter is? En dan krijg je heel moeilijke uitdagingen, want aan de ene kant wil je bij veredelen, wil je daar nieuwe kwaliteiten gaan insteken, maar je wilt natuurlijk ook oude kwaliteiten niet verliezen. Een heel duidelijk spanningsveld bij gras is bijvoorbeeld, ja, hoe kan je ervoor zorgen dat gras droogtetoleranter is, maar dat de verteerbaarheid nog oké blijft en dat dus de voederwaarde van dat gras oké blijft. Dat is dan een spanningsveld dat je krijgt die daar heel sterk in zit. Als je ooit de kans hebt om het ILVO te bezoeken, dan kan ik u dat alleen maar aanraden, want dat doen wij dus vandaag de dag onder meer wat we noemen van model tot op het veld. Dat betekent dat we gaan modelleren, dat we gaan potproeven doen in onze serres, maar ook dat we werken met deze gigantische paraplu's die wij over een proefvelden schuiven. Ik heb u daarnet gezegd dat ik als sociaal-economisch onderzoeker al af en toe last heb als ik een workshop moet doen rond droogte en het regent 10 dagen, dan is het bijzonder lastig. Wel, onze plantonderzoekers weten ook natuurlijk nooit welk weer het zal worden. Zij kunnen bijvoorbeeld de droogte gaan onderzoeken door met gigantische droogtekappen te werken. Zij plaatsen hier de teelten die zij willen onderzoeken. En als zij droogte willen induceren, dan schuiven ze eigenlijk die droogtekappen daarover. En dan, zelfs als het regent, dan staan ze droog. Dat is eigenlijk een manier voor ons om zo dicht mogelijk, bij wat het zou betekenen voor een landbouwer, om zo dicht mogelijk die droogtetolerantie te gaan onderzoeken. We kunnen natuurlijk ook efficiënter gebruiken. Ik heb al iemand gezien die afkwam met software. Heel interessant, ik denk dat we daar nog niet mee bezig zijn. En dan neem ik alvast al naar mee naar het ILVO. Maar ik zag onder meer ook druppelirrigatie. Wel, ik denk dat er ook nog heel wat winsten te vallen zijn, onder meer bij mijn collega Tom de Swaaf, om het beschikbaar water optimaal in te zetten. Eigenlijk is water en wat de impact van droogte meten, is eigenlijk heel moeilijk. Want dat betekent dat je heel hard moet kijken van al naar gelang je gewas, maar ook al naar gelang wanneer dat die droogte zich voordoet. Een droogte die zich voordoet in een kiemingsfase, dat zal op mijn plant een heel andere impact hebben dan wanneer dat hij in zijn rijpingsfase zit. Al die factoren beter begrijpen en op die manier een soort beslissingsmodel bouwen om te weten of dat het ultiem wel beter is om te irrigeren of ultiem beter is om toch gewoon te wachten omdat we denken dat de impact toch een stuk minder is, want het is nu eenmaal de juiste fase of de juiste plant, dat beter in beeld krijgen om dan te weten, het is best om dan toch te irrigeren met misschien duur en misschien water van mindere kwaliteit of niet te irrigeren,
daar zijn we ook al rond aan het werken om het zogenaamde water efficiënter te hergebruiken. En tenslotte zouden we ook kunnen nadenken of dat we dat andere water, dat brakke water, kunnen gebruiken. Ik heb al gesproken over het water van de RWZI's, maar ja, we zitten natuurlijk in de kolders. Eigenlijk is er nooit te weinig water in de polder. Het is gewoon te zout aan het worden. Zouden we dat dan kunnen gaan gebruiken? Ook daar beginnen ideeën te rijpen en daar begint eigenlijk een heel nieuwe discipline in het onderzoek te groeien. Dat is eigenlijk de zogenaamde zilte landbouw. En zilte landbouw betekent dat we gebruik gaan maken van teelten die zilttolerant zijn, zouttolerant. Die het eigenlijk niet zo erg vinden dat dat water licht te zout is. Dat is iets dat heel actueel is in bepaalde contexten zoals Egypte en Marokko en Bangladesh, want die zitten in heel, heel zilte toestanden. Maar ook die discussie zien we in de Noordzeeregio ontstaan. Kijkt u maar bij uw collega's in Zeeuws-Vlaanderen en zeker in Zeeland, die zijn eigenlijk heel sterk bezig met wat zouden wij kunnen doen met zouttolerante gewassen. Daar zitten al een aantal boeren die vandaag aan het testen zijn wat kunnen zouttolerante gewassen betekenen. In dat kader van dat project betekent dat dat we onder meer landbouwers een aantal tools aanreiken rond hoe kan ik nu zelf als landbouwer meten hoe zout dat mijn bodems zijn. Met een aantal heel concrete maatregelen of een heel concrete handleiding van als je wil weten hoeveel zout er in jouw teeltlaag in de bodem zit, dan kan je dat zo meten. Nu, één opmerking wil ik daar wel absoluut bij geven. Heel veel van de successen van zilte teelten, die zitten voornamelijk op zanderige gronden. Waarom? Omdat die zand, dat is eigenlijk een beetje telen als in een soort vergiet. Dat is niet erg als je daar zout water op kapt. Als je daar nadien zoet water op kapt, dan spoelt dat zout wel weg. Dat kun je eigenlijk in kleibodems niet doen. Want in kleibodems, als je zout water op kleibodems giet, dan krijg je structuurverval. Dat zout gaat eigenlijk je kleistructuur afbreken en dat zorgt eigenlijk voor wat we noemen verslemping. Dat betekent dus dat heel veel van de successen die we vandaag zien rond zilte landbouw, dat die vooral zitten in die zanderige gronden. Bijvoorbeeld, waar dat die zilte teelten toegepast worden in Zeeland, dat zijn vaak op kreekruggen. Of wanneer dat we dat zien in de Waddenzee, dan ook daar zijn er heel sterke zandgebieden. Toch zien we daar ook meer en meer interesse wat het zou kunnen betekenen op kleibodems. Om u een voorbeeld te geven, de Stichting Noordelijke Akkerbouw, dat is de regio van Leeuwarden en Groningen, dat is een en al kleigebied, dat zijn de zogenaamde pootaardappelen die daar zitten, die zitten met een zodanige verziltingsvraag, want als zij het gebied zijn dat het verst zit van de Maas en de Rijn, en dus bij wijze van spreken de eerste zijn om geen zoet water binnen te krijgen, zij zitten met zodanige verziltingsproblematiek dat zij vandaag een proefcentrum, vergelijkbaar met Inaro, zij zijn er eigenlijk bepaalde proefvelden aan het aanleggen om te meten wat dat verzilte teelten zouden kunnen zijn in kleibodems. Dat is wat je hier dan ziet. Dit is de zogenaamde testsite van zilte landbouw op kleigrond in Kolmerwaard. Dus dan zitten we echt, je kan in noordelijker Nederland zijn dan dat, waar dat ze dus aan het testen zijn van zouden we toch met zilte teelten kunnen aan de slag gaan op die kleibodems, gewoon omdat men voelt dat daar zo'n grote uitdaging zit in die regio. En ik geef u dit even gewoon mee. Als ik het heb over zilte teelten, dan denken mensen heel vaak aan zeekraal en salicornia. Maar eigenlijk zijn daar wel heel wat mogelijkheden. Dat kan gaan van zouttolerante patatten tot zouttolerantere tomaten, zouttolerantere tarwe en dergelijke meer. En uiteraard ook die salicornia, maar veel meer dan louter dat ene zoutminnende gewas. Er zijn heel wat soorten teelten daar. Als je daar een overzicht wilt van hebben van wat zijn nu eigenlijk de zogenaamde zouttolerante teelten en waar zou ik ze kunnen vinden, ook daarvan hebben we een soort inspiratiegids gemaakt waar je mee aan de slag zou kunnen gaan. En zo blijven wij ook vanuit het Tilvo onder meer kennis ontwikkelen, niet alleen voor onze eigen polders, maar ook bijvoorbeeld voor Marokko en Egypte. Daar werken mijn collega's samen om eigenlijk de zouttolerantie van quinoa en tomaten te meten. Niet alleen om dat bij ons toe te passen, maar bovenal ook om daar eigenlijk mee de landbouwers in die regio's te ondersteunen. En zo kom ik bij mijn laatste beeld. Voorlaatste beeld moet ik zeggen. Ik hoop dat ik u een beeld heb gegeven van wat dat klimaatverandering in de polders betekent. En ik hoop u vooral ook een beeld gegeven te hebben van wat de mogelijke oplossingen zijn om ons aan die klimaatverandering aan te passen. Ik denk dat die polders, die ondertussen al iets meer dan 1000 jaar zijn,
dat die voor de grootste uitdaging staan waar dat ze in het afgelopen 1000 jaar voor staan. Maar ik denk ook dat er wel heel veel kennis aanwezig zit om die uitdaging met twee handen aan te pakken. En dan wil ik nog even dit meegeven. Ik heb u beloofd dat ik deze figuur niet ging uitleggen, maar ik ga nog één iets aanwijzen. We willen natuurlijk allemaal een klimaatadaptieve landbouw. We willen allemaal dat onze landbouwer klimaatbestendig wordt. Maar hij is maar één klein facetje van een heel groot aantal factoren en een heel groot aantal maatschappelijke factoren die mee bepalen hoe en wanneer en waarom een landbouwer bepaalde maatregelen kan gaan toepassen. Dus als we dit en als we sommige van die oplossingen willen toepassen op terrein, dan gaan we ook nog heel wat onderzoek en heel wat ondersteuning nodig hebben om inderdaad die klimaatadaptatie en die klimaatadaptieve landbouw in de polders uit te rollen. Voilà, ik ben er door. Dank voor uw aandacht.